Maar, dames en heren, u komt echt voor de cultuur. En we hebben iets in petto wat niemand anders in de petto heeft. Namelijk, en ik moet even kijken op mijn kaartje, want het is een live band, een live optreden van een lokale muziekband. En die muziekband heet Naragonia. Naragonia is eigenlijk de groep rond Pascal Rubens en Toon van Mierlo. En ze brengen naar eigen zeggen kleine muziekjes met een grote gevoeligheid. En laat dat nu net de muziek zijn waar ik graag naar luister. Wij krijgen een heel speciaal nummer. Natasha, we're gonna listen to music. Yes? You like music? Yes. You like Rick Astley? Never gonna give you up, never gonna let you down. It's not Rick Astley. It is a little music with a lot of sensibility. Yes? Goed, dames en heren, we gaan luisteren naar het nummer Gozar van Naragonia, hier live in Sint-Niklaas. We zitten hier in de prachtige orkestbak van de Stadsschouwburg van Sint-Niklaas. We zijn hier heel hartelijk ontvangen door allemaal fijne mensen. Waarvoor dank. Dankjewel Jeroen, dankjewel heel team hier die ons filmt en het geluid doet. Maar ook dankjewel aan Dirk van het IJ, want Dirk is degene die ons naar hier heeft gestuurd. Met veel plezier gestuurd natuurlijk. En we zijn blij dat we hier aan kunnen deelnemen en muziek spelen. Dus dankjewel. Dankjewel ook aan jullie om te kijken. Natuurlijk, en hopelijk zien we elkaar snel een keer in het echt. En one place to be hier in de regio voor toffe volkmuziek, dat is bij Dirk in het IJ. En af en toe ook in samenwerking met de Stadsschouwburg, dus op andere plekken in de buurt van Sint-Niklaas ook. Maar dankjewel alleszins aan alles en iedereen. Thank you.
Voilà, u zag hier live vanuit de Stadsschouwburg in Sint-Niklaas naar Aragonia. En wil u meer horen van Aragonia? Dat kan dus. Ook vanavond, beste Mieke Laurijs. Fantastisch. Want na de show gaan we nog een hele tijd door met een streamend concert. Dus streamend met IE en met EA. Dat kan dus allemaal veel zotter dan dit. Zal het niet worden ook vanavond. Maar Aragonia gaat dus verder spelen. Zot van accordeon. Nog even zeggen dat na mijn woordje hier nog vele nummers worden gestreamd van de fantastische band Aragonia. Wat mij betreft, tot volgende week dinsdag. Merci om te kijken en blijf gezond. Groetjes uit Santa Claus Was. Salut, tot volgende week. Dankjewel. Wij zijn heel blij van hier te zijn in de Stadsschouwburg van Sint-Niklaas. In de orkestbakken nog wel. Heel blij dat we hier kunnen spelen. En blij dat we ook op die manier toch de muziek nog een beetje kunnen laten leven. Op het einde van 2020. Het eerste liedje dat we speelden was een nummer. Dat we gemaakt hebben, geïnspireerd door de muziek uit Centraal-Frankrijk. Dus de meeste muziek die we spelen
Componego zelf. En het volgende nummer dat we gaan spelen heet De Twee Kontjes. Je mag erbij denken wat je wilt. Het is een ode aan de fantasie. Dankjewel, dat waren dus de twee kontjes. Pascal en ik, wij componeren allebei. En het volgende liedje was dus van mij, maar het volgende is van Pascal. Het gaat over Little Thea. Thank you.
volgende nummer gaat niet op doedelzak zijn. Twee accordeons, maar met zang. Voilà. En het gaat een wals in vijf zijn. En de tekst die gaat over een viool. Voilà. En eigenlijk over de erkenning of het respect voor vioolbouwers, voor hun geduld. C'est dans mon atelier qu'est ma vie, mon cœur, mon métier. Les senteurs de bois, l'érable, l'épicéa. Anne m'y est entrée, portant un étui abîmé. Il était pressé, ma peine regardée. L'âme de travers, le cheval est sur un pied. L'église fendue de bord à bord, les cordes manquant à la tête. Un vieux violon qu'on n'entendra jamais. Accroché dans le fond de mon cœur, personne pour le faire sonner. C'est dans mon atelier que le violon je l'ai soigné. Lui est tout donné, tout mon art, tout mon savoir. Les chevilles bloquées, la table et le fond décollé. Les touches bosselées, tout cela c'est du passé. L'âme de travers, le cheval est sur un pied. L'église fendue de bord à bord, les cordes manquant à la paix. Ce vieux violon qu'on avait délaissé pourra bientôt chanter, vibrer, peut-être même me faire danser. Le violon s'est réveillé, aussi beau qu'avant, gracieux et élégant. Quand l'homme l'a payé, il a pris sans me remercier. Ne l'a pas joué, la peine regardée. L'âme droite et fière, le cheval est ajusté, un léger vernis sur tout le corps, prêt pour les caresses de l'archet. Un vieux violon qu'on n'entendra jamais, accroché dans le fond de mon cœur, personne pour le faire sonner.